De regeldruk neemt toch meer administratie, verwijzings- en machtigingen, die bij elke zorgverzekerder weer oors binnen. En de bemoeizucht van die verzekerders neemt benamelijk doordat ze voldwaan moeten aan het gemiddelde. Nou staat de zorgverzekeraar om dezelfde beoordeling te krijgen als het hier daarvoor, maar dezelfde bedrijfsvoering, dezelfde tarivering, maar dan wordt hier erop onder die 100 zitten. Dus dan mag minder behandelen als die collega's. Maar dat doen die oren ook al hier. Dus dat is een soort strop die steeds strakker loekst en dus eigenlijk steeds minder behandelingen mast, of meest, om dezelfde tarivering te houden. Dus dat wist eigenlijk als hetzelfde dorst wordt kwarten. Dus de patiënt is de dupe. De fysiotherapeut bepaalt normaliter in oorlog met de patiënt wat nodig is en hoeveel behandelingen dat hij heeft. En daar is hij voor verzekeren en dat betaalt de zorgverzekeraar. Of hij betaalt hetzelfde, dat ken ik. Wat nou krijgt is dat de zorgverzekeraar op de achtergrond de fysiotherapeut eigenlijk kniept van denk erom, net een volle behandeling, want dan krijg je minder betalen. En dat is een hele negatieve invloed op het hele proces. En de zorgverzekeraar praat over kwaliteit, maar die wezen niet alleen maar om geld. Het is alleen nog maar een bezuinigingsverhaal. En de patiënt is daar toch de dupe, want die krijgt mogelijk minder dan wat hij nodig heeft. Nou, als de kinderen ze net mee komen mij, dan zoek ik meer last van mijn nek, van mijn rug, mijn schouders, knibbels, van alles nog wat, frozen shoulder. Nou, dat ik hier bij Sjoerd komen mij, dan bel ik en nou vaak oren 2 dagen later, dan kan hij mij behandelen. Wordt het uitstelt, dan zoek ik volle meer last aan. Daarbinnen heb ik in Friesland al fysiotherapeuten die het ophouden binnen, omdat het werk net meer leuk is. Dat kan een groot probleem worden, want in de toekomst hebben mensen hield niet meer verlet van fysiotherapie. Zij is de verwachting.